Filmke trije. De letters F en V. Inleiding. Wanneer schrijven F en wanneer een V? De stavering van deze letters is een beetje oors als in het Nederlands. Dreig om te leren is het likwijls net. Uitlis en voorbeelden. Aan het begin van een woord schrijven nooit een V, maar altijd een F. Zoals in vrouw, visken, vaas. Dat geldt ook voor de bijloedcombinatie FJ. Zoals in vjoer, fjouwer, fjochtje. De V of VJ kan wel midden in een woord voorkomen. Zeg maar nou nuver, alve, verdavje. De uitspraak van deze woorden is stimhavend. Dat betekent dat de stimbanden trillen. Verliek je de woorden kofje en zweefje maar eens. Bij het woord kofje tril je de stimband net. Bij zweefje wol. Kiest exisse dat de uitspraak van zweefje meer maar een weeloed is. Oefen je. Zet de nakomende Nederlandse woorden oer naar het Friesk. Andijvie, veld, zuiver, draven, televisie, afstoffen, verven, video, vuurtoren, vrijdag. Zet nou eventueel het filmpje even op pauze. Dan de antwoorden. Andivje, veld, zuiver, draven, televisie, oorstofje, verfje, video, vuurtoer, vreed.